Hey, ik kom aangerold. Wil je ook met mij komen rollen? Nee, zo echt heel slecht. Jongens, het is weer tijd. We gaan weer. We gaan weer Tinder-profielen raten. Het is weer tijd. Na het aanzienlijke succes van de vorige video, wat misschien ook totaal geen clickbait was, gaan wij een deel 2 maken. En natuurlijk, zoals ik had beloofd, we gaan beginnen met geweldig leuks. We gaan vandaag beginnen met iemand die zijn Tinder-profiel heeft opgestuurd. Of dit was in ieder geval geen Tinder-profiel, maar iets anders, Jobo. En we gaan even zijn Tinder-profiel raten. Dan gaan we beginnen. Ik hou van zulke personen die dat doen. Hij ziet er hier al uit alsof hij gewoon uit de VOC-tijd komt. Maar goed, we gaan even kijken. Ja, gek staartje. TikTok, hoe tel je tot 3 op de straat? 1, 2, Ali B. Knock, knock. Come in. Volgens mij is het een bel. Een gypsy, ik heb een turn up, man. We staan met Rudy. Laat je ketting zien. Ik heb een turn up, man. Wat is dit? Wat zie ik hierna te kijken? Hij twittert dus. En hier een hele waslijst. Dit vond ik ervan. Goed, gaan we door naar die ik op internet heb gevonden. Nogmaals, als jij wilt. Ik wil ook dat mijn Tinder account of Jobo of Kindertinder. Ik vind het allemaal best. Stuur me het door en dan gaan we gewoon even langs. Gaan we gewoon even het over hebben. Want verliefd zijn is veel leuker. We hebben een doorgekraste naam. Maar goed, we gaan kijken. Ze is 24 jaar. Ze heet nu voor nu eventjes 24. Ze zit op de American Public University. Haar vader is recent doodgegaan. Oh, waarom lach ik? Maar nu gaat die schaars opkomen. Ik weet het 100% zeker. Ik heb iemand nodig die mij... Need someone to take over the daddy contact listing in mijn phone. Hey, schat. Want verliefd zijn is veel leuker. Lea. Ik moet altijd denken aan de naam bij Lea. Ik kan die nooit serieus... Ik zei serieus. Oké, goed. 21 jaar. Favorite non-pornographic magazine to masturbate to? Rare vraag, maar goed, hè. Wel minimale kleding. En voor de rest een heel big smile. Want verliefd zijn is veel leuker. Rebecca. 24 jaar. A kiss makes my whole day. Eno makes my whole week. Eno makes my whole week. Ja, en nog een leuk woordspelletje ook. Ja, ik vind het gouden. Heeft trouwens iemand trouwens nog... zet even in de reacties. Heeft iemand trouwens erover nagedacht om dat ene meisje uit de vorige video te gaan mailen? Dus ja, als je het hebt gedaan, heb je reactie gekregen. Dat wil ik wel weten. Nogmaals, heb jij een Tinder profiel of iets op dating site en je wilt het laten zien? Laat het zien! Wendy, 25. Ik snap niet waarom ze die N als hoofdletter heeft gezet. We and die. We and die. Lily, 19 jaar. Ze is dus jonger dan ik. Oh, god, daar gaan we. Nou, dan gaan we eens beginnen met de bio. If you call me silly, Lily ill, lick your willy. Die had ik snel moeten zeggen. Ik zeg hem. If you call me silly, Lily, I will lick your willy. Oh, een pijpgrap. Ik ga trouwens even het licht fixen. Zo, ik denk persoonlijk dat dit een stuk beter is. Maar dat weet ik niet zeker, maar we gaan het zien. Beth. 23 jaar. Ze heeft een duckface. Kort pittig kapsel. Kijk, ik ben kleurblind, maar volgens mij is haar ook paars of roze. Eén van de twee. Gaan we die hele lap aan tekst gaan we nu lezen. Sometimes I wonder. Want verliefd zijn is veel leuker. Samantha, 21 jaar. Ik denk dat ze nu wel 40 is, maar goed, we gaan het aangeklopt. Goed. Want verliefd zijn is veel leuker. Kayleen, 21 jaar. I enjoy long walks on the beach, except I can't walk and send fucks up my tires. Ja, leuk. Ze heeft veel make-up op en make-up op. En ja, leuke grap. Ja, ik hou van zulke mensen. Echt, die gewoon zulke keide humor over zichzelf ook kunnen hebben. Ik vind ook zulke humor moet gewoon kunnen. Het is heerlijk leuk. Megan, 19 jaar. Ik denk dat hier voor het eerst in deze video 2 punten specifiek centraal staan in deze profiel. En dan gaan we nu gewoon eens beginnen met de hele labtekst. Wie een tweede met een hele labtekst? Molly, 21 jaar. Ook een oude foto, dus ik denk dat hij een heel stukje ouder is. Okay, about Molly. On our first date, I will carve her initials into a tray. It's the most romantic way to let you know I have a knife. Zo vaak over en voorbij komen. Ik vind die ook helemaal niet grappig. Ik vind niks grappig van deze mensen. Haha, funny, vrouwen, haha. Ja, en welke van de twee moet het al zijn? Is het twee linker de moeder of zo? Is het rechter de moeder? Ik heb geen flauw benul. Rachel, 19 jaar. Ja, jonger dan ik, hè. Besef even weer. Let's have a who's better in bed contest. I'm hoping to be a sore loser. Grappig. Boehoe, grappig. Door naar de volgende. Oh, what the fuck? Hier staat gewoon 3G nog. Waar stond hier 3G? Dit is echt een oude foto. What the fuck? Kaylee. Op de meest gare manier geschreven wordt. Kaylee. Ze is 20 jaar. Net zo oud als ik. Indiana University. Volgens mij is dat een hele populaire. I won't swallow my pride, but I'll swallow your children. Ja, oké. Pijpgrap. Maar ik vind hem wel leuk. Ja, ik vind hem leuk. Ja, funny. En ik denk dat ze wel wat anders centraal heeft dan alleen de ogen. Maar goed, voor de rest. Leuke.
doet ze weer, ze doet een beetje compenseren met de humor. Ja, vind ik grappig. Ook als een seksgrap, hè. En dan gaan we naar de laatste. Ja, helaas. De laatste alweer van vandaag. En dan gaan we naar Chloe. Ze is 18 jaar. Ze mag net op de app. En we gaan even kijken wat zij te zeggen heeft. The C en de L are silent. Dan heb je dus de H. Oh! Ho! Ze doet zichzelf een hoer. Ja, vind ik leuk. Zelfspot, ja. En ook hoe ze erbij staat. Ik denk dat ze iets anders dan alleen een gezicht op de foto wil hebben. Want die is namelijk niet op de foto. Ja, ze is denk ik leuk on the beach. Met een beetje weinig kleding. Nou, lekker joh. Lekker. En ze noemt zichzelf een ho. Nou, daarmee sluiten we de video af. Dit keer geen dikke tiet in de thumbnail. Daar gaan we iets anders van maken. Komt allemaal goed. Hey, zeg gewoon even dat dit een leuke video is. Doe even iets. En zeg even, stuur even je Tinder door. Of Yobo, of weet ik veel wat het is. En, ja, doe even like. En, oh ja, en abonneer even. Dat zou wel heel fijn zijn. Dan spreek ik jullie later. Houdoe.